De VSB FATIM Young Entrepreneur Award is voor de eerste keer uitgereikt. Het doel is onder andere de ondernemerscultuur te bevorderen. De Vereniging Surinaams Bedrijfsleven, VSB, heeft besloten om met de Young Entrepreneur Award jongeren te stimuleren bewust voor het ondernemerschap te kiezen. Jonge ondernemers tussen 18 en 40 jaar hebben hieraan deelgenomen. Volgens Ralf Verweij, jurylid van de award, zijn het dit soort ondernemers over wie met name de regering al heel lang droomt. Er zit innovatie, educatie, sociale media, recycling en export in. Hij gaf aan waarop de jury heeft gelet om deze award uit te kunnen reiken. Acties die wij hebben ondernomen, ik zal ze even in bullet point aangeven. We hebben jonge ondernemers tussen 18 en 40 jaar een kans gegeven om zich op te geven middels de website van de VSB. Er is een promotiecampagne gestart vanuit de VSB via nagenoeg alle mediakanalen. Er is een jury samengesteld voor het beoordelen van de inzendingen. De juryleden hebben op basis van enkele richtlijnen van de International Labour Organization criteria opgesteld, natuurlijk om een goede beoordeling kunnen te doen van de kandidaten. Er zijn drie grote blokken, zo kan je dat indelen. Verplichte zaken, je moet natuurlijk geregistreerd zijn. De organisatie of het bedrijf moet gevestigd zijn in Suriname. De persoon die zich opgeeft moet decision maker zijn binnen de organisatie. En tussen de leeftijd 18 en 40 jaar. We hebben een blok met operations. Hoe lang is de organisatie al actief? Welke vorm van innovatie wordt er toegepast? Wat is het beleid als het gaat om CSR? Toch een van de belangrijke speerpunten, maatschappelijk verantwoord ondernemen. En het laatste deel gaat meer om de intrinsieke motivatie. Wat zijn de hurdles die er zijn geweest? Wat is het doorzettingsvermogen? En met name wat is het advies naar startende ondernemers? De winnaar van de VSB FATIM Young Entrepreneur Award 2017 is het bedrijf Spirits Groentu van Rafin Ramtahalsing. Hij is vertegenwoordigd door zijn vader die de award in ontvangst nam. Spirits Groentu is een tuinbouwbedrijf dat al 5 jaar bestaat. De vader is heel trots op zijn zoon voor het bereiken van dit doel. Ik zelf als vader had niet voor mogelijk geacht om te realiseren wat er vandaag staat. Als u mij vraagt wat moet ik aan een jongere startende ondernemer zeggen, wat ik zie. Eigenlijk ben ik altijd geleerd, praat nooit over je kinderen en voor je kinderen. Maar ik moet het toch zeggen. Droom, maar blijf niet te lang slapen. Wacht niet. Doe wat je moet doen. En wat Ruin zegt, we zijn heel klein begonnen. Gelooft u me, 5 jaar geleden kon hij kousenband moeilijk van bonen onderscheiden. En vandaag kan hij je precies zeggen als hij die plant ziet, wat voor gebrek die plant heeft. Rabin Ramtahalsing, vader van de winnaar van de Young Entrepreneur Award 2017. Hij bedankte namens zijn zoon voor de award. De uitreiking van de award is voor aanvang van de statusbeurs gehouden in Courtyard Marriott.